We staan hier in een boomgaard die recentelijk tot stand is gekomen als initiatief van bewoners uit de wijk. De boomgaard was de eerste aanzet, maar wat wil je dan nog verder doen om te stimuleren dat je alles goed groeit en bloeit? Nou, toen kwam het idee van de bijenstal. En hoe leuk zou het zijn als dat dan door bewoners zelf gerund wordt? Deze plek is eigenlijk een beetje een soort middelpunt van de wijk. Iedereen die komt hier langs, je ziet het ook en het leent zich echt heel erg als ontmoetingsplek. Waarom is het belangrijk dat ze worden geplaatst? Waarom is het belangrijk voor de natuur? Nou, je zult ongetwijfeld in de media, zeker de laatste paar maanden, alle berichten hebben gezien op televisie, op Facebook, noem maar op, dat de bijenstand enorm slecht is. En ja, de bijen zijn heel erg belangrijk voor alles wat wij eten en drinken. Hè? En daar willen we heel graag iets aan doen. En we denken zeker dat we met dit project het faciliteren, zeg maar, dat de bijen wat stabielere basis in elk geval in onze wijk krijgen. De bomen die jullie hier allemaal zien staan, die zijn geplant in samenwerking met de kinderen van de basisschool die hier zijn. Het zijn twee basisscholen. Dus we hadden ook het idee van we willen echt de jeugd erbij betrekken. Dat ze helemaal van het begin tot het eind betrokken zijn bij de totstandkoming van dit mooie stukje groen eigenlijk. Dit is eigenlijk mijn afstudeerexamen, namelijk de opening van de Appelhof en Bijenstal. En die gaat morgen plaatsvinden van 1 tot 3. En daarbij is natuurlijk ook een mystery guest aanwezig, namelijk Jeroen Hateboer. Dat is een ex-wethouder en hij gaat hier de opening verrichten. En natuurlijk komt de hele buurt gezellig erbij. Ik hoop vooral dat ze heel veel genieten van het groen. En ook genieten van de bijen die er zijn en daar ook heel veel van opsteken. Maar vooral ook dat ze samenkomen bij elkaar.